Welkom dames en heren, is de year 2026. Het is de year van new beginnings. Het is de year van number 10. Nou, 10 is een new start. Oké, hoe komen we op 10? 20, dat is 2. Altijd de 0 val weg. 26, dat is 8. 2 en 8 is 10. Het is zo makkelijk. Oké, this year is echt positive energy voor boodschatten, markmensen, tweelingmensen en vismensen. Oké? En als we kijken in de energy of de boodschatten, dat is de 9 house, dat is divine, masculine en feminine. Dat is echt krachtig. Als we zitten in de house van de markmensen, de 6th house, dat is de zon, succes, alles dat heeft mee te maken met geluk. Als we bekijken de huis van de tweeling, a cycle is over. So jullie tweeling, als jullie tweeling had some sort of a gezondheid problemen, het wordt opgelost, oké. En als we bekijken de huis van de vismensen, now, there is the energy van de dove. So, misschien jullie vismensen help om een meisje te pakken, oké? Dus het is de year dat jullie vismensen gaf op een meisje. Een meisje is onder some sort of onderzoek voor heel veel geld. Een meisje deed iets dat was niet boven water. Het is niet een meisje, het is een vrouw. Dus jullie vismensen misschien werken samen om deze vrouw op te geven, oké? Dus dat is positive energy. So, this year, de energy van de frequency van 10 is zeer positief voor nogmaals boodschatten, maagmensen, tweelingmensen en vismensen. Ja, ik heb dus niet gegeven aan die andere. Nou, dames en heren, we gaan even kijken. De eerste kwartaal hebben wij de keizerinnen, de empress, transition en de geliefde. Nou, dames en heren, wat hier gebeurt is dat de divine feminine komt bovenop. Dus je gaat even zien in Nederlands, meer vrouwen komt aan de macht. Oké? Meer vrouwen krijgen ook op positie. Dus dat is zeer positief. Dus de maand van januari is een feminine energy, vrouwelijke maand. De maand van februari is meer transition, relationship, dat soort van situatie. En de maand van maart heeft mee te doen met couple, divine feminine, divine masculine en feminine. De liefde is met heel veel liefde, dus dat heeft je mee te maken met mij. Dus Venus is in de maand van januari, februari en maart. Venus is de energie van de keizerinnen en dat komt terug in de energie van de geliefde in maart. Dus de eerste kwartaal is zeer, zeer positief. En niet dat alleen. De eerste kwartaal heb je mee te maken met innerlijke kracht, doorzetten voor morgen. En dat is best wel goed. Wat we hebben also is dat we hebben de fenomeen van de gespiekel. En dit is zeer positief. Als je hebt de fenomeen of gespiekel, dan weet je hoe ver je bent en hoe kom je op in het leven in een zeer positieve manier. Oké? Dus dat komt zeer goed uit voor de energie van de eerste kwartaal. Omdat iemand wordt gespiekeld of iets wordt gespiekeld. Oké? Als we kijken de energie in de tweede kwartaal, dat is april, mei en juni. Zeer positieve energie in de beginning from april hebben wij een organisatie, institution, yes. Jullie weten het ook, in april hebben mee te maken met belasting, dat soort van situatie. In mei, de energie van de zon, dat is zeer positieve energie. So mei is een zeer positieve energie. En in de maand van juni, hier is verandering voor een couple.
Ja, this couple is in zaken. This couple family zaken and dat soort van dingen. Dus als je have a family and this family have a zaken, there can best wel wat financial problemen. Dus ja, als je bent een family, ja, je family zaak is in some sort of a problem dat kan opkomen in de maand van juni. Dus deze tweede kwartaal have to do with hope. Okay? En je moet best wel innerlijke kracht vinden in de maand van april, mei en juni. Je zoekt innerlijke kracht. En especially as you have issues met relatie. Je moet even vragen de begeleiden van je heart chakra om even te hopen, omdat dat gaat je helpen om te sterven door de positieve richting door het leven. Oké, omdat dat gaat jullie nodig hebben, de positieve richting in het leven. Oké, so de tweede kwartaal heeft mee te maken met hoop voor de beste. En dit is best wel positief, oké. Dus dat zijn de onverwachte situaties dat gaat opkomen, waar je bent op zoek naar innerlijke kracht in een positive direction. Als we bekijken de derde kwartaal heeft mee te maken met juli, augustus en september. Juli, augustus en september. Now we have the energy van de gezondheid. Okay, dus voor sommigen van jullie some sort of a issue met je gezondheid komt op en new possibilities, dus gaf niet op. Voor sommigen van jullie, het heeft mee te maken met jezelf, of het heeft mee te maken met je familie, of vrienden, of kennis. Voor sommigen van jullie, het komt over. Voor sommigen van jullie krijgen goede nieuws in de maand van augustus. Some positive goede nieuws, especially voor vrouwen. Vrouwen krijgen some sort of a positive good news in de maand van augustus, oké? En als het heeft mee te maken met je gezondheid, positive news komt binnen in de maand van augustus, oké? Een cycle wordt beëindigd in de maand van juli. It's some sort of a problematic situation wordt beëindigd in de maand van juli. En positieve beoordeling over een vrouw komt in de maand van augustus, oké? Dus dat is goed. A corporation institution gaat nou achterkomen over some sort of a falseheid dat gebeurt. En dat komt op in de maand van September. Some sort of a geheim that was in a corporation institution in the month of September dat komt boven water. Dus heel veel van jullie kom achter om te weten that some sort of a fraud was in some sort of a corporation institution that come out in the month van September. As we kijken de last and final quarter, we have the energy van genezing. En this is krachtig omdat je have the energy van de diamond. Okay, dus dat betekent whatever it is that komt de hele year voor je staat krachtig in de laatste kwartaal van het jaar. And this is zeer positive with the energy of the heart. And the demon is heel stevig, okay? And it says alle step is een nieuwe beginning. En geniet van het reis. Alle step is een nieuwe beginning. Geniet van het reis. Dus daar is een nieuw door dat wordt geopend voor jou in de derde kwartaal. Geniet van de reis. Neem het en ga even vooruit in het leven. Oké, en dat is zeer, zeer positief. Dus dames en heren, we gaan dieper in de lezing bekijken. Nou, als ik heb gezegd, daar zijn bepaalde maanden, bepaalde issue, dat komt op. Nou, ik ga even bekijken de mensen en dan vertel jullie de maanden en welke huis. Dus,
Leo mensen of mensen die genieten. Seksclub, seksorganisatie, dat soort van dingen. Mensen die slapen around. Transition kom in, oké? Dus vrouwen komen achter hun partner dat is verremd of gaat verremd. Dat komt in de eerste kwartaal, oké? Dus mensen gaat even best wel achterkomen en krijgen inzicht van hun partner dat have multiple partners of ook op een multiple mensen, dat soort van situatie en verandering komt. Omdat de verandering komt, omdat misschien een nieuw geslacht is boven water gekomen, waar de verspreiding in december dat iedereen gaat rondlopen, slapen met mensen, dan daar komen een nieuw regels, oké, of daar komt een nieuw seksueel verslag dat heeft een effect op mensen. Dus ik zie de energie van de femininity en het heeft iets mee te maken met de liefde en de krachten dat komt daarover, oké. Dat is een positive energy. Als we bekijken, stiermensen, bank, financial institution, verzekering, hypotheken, dat soort van situatie, in hun corporation institution, komen ze achter some sort of fraud, wat mensen was aan het doen. Like double up mensen identity, bankpasje, dat soort van dingen, credit card, ja, heel veel. En jonge mensen worden gepakt in deze situatie. En we bekijken de stier, de Leo, de Scorpion en de Waterman. Deze mensen worden gepakt in a problematic situation surrounding bank, financial institution, credit card, organization, institution. Oké, deze mensen. Dat is Leo, stier, Scorpionetje en Waterman mensen. Die worden gepakt in deze problematic situatie, oké. Dan we zien de energie van mensen met zaak. Dus als je bent een koppel of je hebt een familiebedrijf, dus we zien de energie van de 10e huis. Deze zijn de oudste dat jullie moeten even kijken. De 10e huis is een ramman en zijn vrouw, een steenbokman en zijn vrouw, een weeskelman en zijn vrouw, een kreefman en zijn vrouw. Deze mensen hebben problemen met de zaken. Oké, financieel problemen komen op voor deze mensen met de zaken. Dus nogmaals, hebben mee te maken met steenbokman en zijn vrouw, ramman en zijn vrouw, kreefman en zijn partner. En weeskelman en zijn partners. Dus deze mensen komen in aanraking in de jaar van 26 dat hebben some sort of issue en problemen met de zaken. Oké. De andere mensen, de andere huis was de huis van beoordelen. Dat is de 7e huis. De 7e huis heeft mee te maken met weeskelmensen, weeskelmensen, kreefmensen, steenbokmensen en weeskelmensen. Oké. Wat is zo positief is dat dames dat wordt gescheiden, wat je vraag voor, krijg je het wel. Dus dames dat wordt gescheiden, wat je gaat even vragen voor, je krijgt het wel. Daar is geen vechten, geen dingen, je krijgt het wel. Dames dat hebben iets verloren of iemand had iets genomen of zo, je krijgt het terug. Oké? Als je was opgelicht door iemand, door iets, je krijgt het best wel terug. Het komt in de maand van Augustus. Augustus is een positieve maand voor heel veel vrouwen. De andere maand dat we zitten kijken is de maand van september. In de maand van september daar was heel veel geheim. De maand van september heeft heel veel geheim. De geheim heeft te maken met een groep of jonge dames in een corporation institution dat deed dingen dat was niet van toepassing. Dus jonge dames in overheid institution organization deed dingen dat was niet van passing en deze mensen worden opgepakt. Oké, deze mensen co-creëert chaos voor andere mensen, accept data en informatie
een paar jonge dames, hoe ze is terechtgekomen in Nederland. Dat soort of een situatie. En deze mensen worden gepakt, oké? Dus zoals deze mensen gebruiken andere mensen informatie en data. En zit geld te krijgen van andere mensen en vanaf daar, oké? Alright, de andere huis dat we moeten kijken is de huis van de 8 huis. De 8 huis heeft mee te maken met mensen dat hebben verkering. Dames dat hebben verkering. Dames dat hebben verkering met rijke mannen. Dames dat is in de prostitution. Dames dat doen semi-prostitution. Dat je hebt mensen komen bij je thuis. Oké. Jullie worden gepakt. Oké. Dames dat was in relatie met heel rijke mannen. Werk niet. Maar je krijgt geld iedere maand van de mannen. Plus social dienst geld. Je wordt gepakt. Yep. Alright. Dus daar zijn deze mensen die worden gepakt. Oké. Dus wees voorzichtig hierover omdat deze mensen worden gepakt. De andere huis dat was niet zo prettig was de 12 house. De energie van Saturn in de 12 house. Saturn laten zien dat er was heel veel mensen en het komt terug met dames. Er was heel veel jonge dames dat leven van social dienst, maar werk niet. En deze mensen worden onderzocht, oké? Dus het is zo, het is heel veel dames hebben kinderen en dat soort van dingen. Die leven van sociale dienst. En sociale dienst gaat de mensen even controleren nou. Oké? Dus in dit jaar heel veel jonge dames worden opgepakt. Jonge dames die leven van social dienst, maar werk van huis of have extra inkomens. Deze mensen worden opgepakt en gezien. Oké? Dus hier is de energie van de politie. Deze mensen leven van de overheid af. Die werkt niet, maar die krijgt sociale dienst. Dat soort van situatie. Deze mensen worden opgepakt. Deze mensen, een onderzoek is geplaatst aan deze mensen. Omdat ze doen niks. Ze krijgen geld van de sociale dienst. Maar ze hebben geen studie oprichting en dat soort van ding. Dus deze mensen worden gezien en opgepakt in this year. Dus, dames en heren, we hebben de energie van de Empress in de eerste huis. Vrouwen, dat gaat echt goed doen in de maand van juni is Ram, Steenbok, Crave en Weeskal. Ram, Steenbok, Crave en Weeskal. Deze dames gaat echt goed doen in this year. Mannen, masculin, ik zie je in de 4e huis. Dus het heeft mee te doen met, en nog een keer, Crave, Crave, Ram, Steenbok en Weeskal. Oké? Nou, dames en heren, luister voor je zodiac sign. Oké. Ram, dames, je gaat best wel goed doen. The tweede huis, mensen komen achter that there was some sort of a fraud within the bank financial institution. The derde huis, a cycle wordt geholpen per a positive new beginning come up. The vierde huis, de huis van de masculine. Dus heel veel mannen gaat in de richting van zakelijke dingen en dat soort van dingen, oké. Then we have the energy van verschillende aspect van plezier en dat soort van dingen. En wat we komen achter is dat er zijn, in Nederland kunnen ze achterkomen dat daar zijn huizen of places waar mensen gaan voor plezier. Dus is zoiets als een voorbeeld geven. Je bent aan de uitkering, maar je zit prostitutie te doen. Dus je krijgt geld van de sociale dienst, dus je zit prostitutie te doen. So een groep of mensen wordt opgepakt. Oké? De maag positief. De Leo's zijn de mensen dat worden gepakt. Omdat jullie geniet in het, want het is passie, oké? Passion. Jullie zijn degene dat worden, kom in problemen
Dat heeft mee te maken met dubbele inkomst, maar laat het niet zien of onder de tafel dingen doen. Leo mensen, word voorzichtig. Maak is een zeer positieve year, Mark. Er is geen verandering, is een zeer positieve year. Weegschaal, especially weegschaal vrouwen, especially vrouwen dat gaat scheiden this year. Je krijgt wat het is je gaat vragen voor. Er is een ja. Scorpion meisjes, word voorzichtig. Scorpion meisjes, Leo meisjes, stier meisjes, waterman meisje, dat have affair met oude man, dat financiële steun je of support je, jullie komen in de problemen. Omdat de man wordt gepakt en jullie dames ook komen in het problemen, oké? Dus nogmaals, het heeft te doen met Scorpion meisje, Leo meisje, stiermeisjes en waterman meisje. Je komt in problemen, especially als je wordt gebruikt door een loverboy of dat soort dingen. Of je hebt een oude man die bestuurt je om dingen te doen. Je wordt opgepakt in this year. A tower moment, een eind. Oké, een eind naar some sort of affair en dat soort dingen. Als we bekijken de 9 house, the house of the 9 house is the house of the boodschatter of Jezus. Nieuwe liefde. Nieuwe liefde. It's as if jullie boodschatter of Jezus bring elkaar, bring mensen met elkaar. Okay? Dus is zoiets als, this is divine liefde. Dus divine masculine en feminine. Kom elkaar teken, oké? En jullie kunnen orchestrate dit. Dus divine masculine en feminine. You could orchestrate that divine masculine and feminine loop in hetzelfde direction waar ze pad cross en jullie of Jezus en boodschatter werk hier achter om te zorgen dat divine masculine en feminine kom elkaar teken, oké? 11th house of career is positief voor de rest van de mensen, behalve van Ramman, Stenbokman, Kreefman en de Weeskalman. Als deze man en hun partner zijn in some sort of a zaak, dit komt op in de maand van juni met financial problemen. Dus wees voorzichtig. En die andere dat we moeten even kijken is de andere dat we moeten even kijken is de maand van juli tot september. Juli tot september. Dus de maand van juli tot september positief in de health house. Een eind voor een groep mensen in some sort of a bank, financial institution, overheid institution or that sort of a thing. De eind van een vrouw. Deze vrouw kennen een waterman vrouw, een Leo vrouw, een Scorpion vrouw within a institution. Omdat mensen can't recognize deze person. Dus there is a huge corporation institution. Omdat is this the 11th house. The 11th house is the house van waterman, government institution, organisatie, oké? En er is een dame dat deed iets dat was niet van toepassing. Deze dame wordt, of deze vrouwen wordt uit de organisatie, oké? Dit kan gebeuren in de maand van september. En er was heel veel geheim daarover en dat gebeurt. Dan we hebben de energie van de dove. En dat is in de 12th house. En de 12th house, de dove, is over vrouwen die komen op met heel veel geld. Oké, dus er was een groep van mensen die zijn in sociaal dienst of die krijgen geld van de overheid of dat soort van dingen. Maar toch die werk of die een andere inkomst. En deze mensen worden onderzocht. Oké, deze mensen worden echt stevig onderzocht. Gedaan aan deze mensen. Oké, dus dit komt allemaal uit. Wie zijn deze mensen? Ik ken vis, maag, boodschatter en tweelingmensen. Dus vis, maag, boodschappen en tweelingmensen. Oké. Dus, dames en heren, ik ga dit hier verlaten.
Ik wens jullie een zeer prettige jaar. Ga even beneden kijken voor je eigen zodiac zijn. Dan krijg je een meer uitgebreide informatie hierover. En ik ga even zeggen namaste. En ik wens je een prettige nieuwjaar. Namaste.